Vice-president Ronnie Brunswijk noemt de crisissituatie door tekort aan personeel in het academisch ziekenhuis Paramaribo zorgwekkend. Hij sprak journalisten gisteren kort voor aanvang van de vergadering van de Raad van Ministers. De functionaris vindt dat gezondheidswerkers goed behandeld moeten worden. Dus wat dat betreft, vandaag hebben we RVM, ik wacht op de minister, laat hij komen. Maar ik ga ook in de regeringstop ook vandaag hierover met de president praten. Om te kijken, we moeten oplossen hebben. Want als iedereen wegtrekt, ik heb ook gewaarschuwd dat we vooral mensen die in de gezondheidszorg werken, we moeten die mensen goed behandelen, we moeten die mensen goed betalen. Brunswijk zegt verder dat er een strategisch plan in orde gemaakt moet worden om de problemen rond het wegtrekken van personeel aan te pakken. De vicepresident benadrukt dat het personeel behouden moet worden.